heel saai, want ja, vanaf maart mogen we hier nu niet meer komen. Ja, omdat ja, het corona was. En ja, nu zijn we er terug en dat is wel heel leuk. Dus eigenlijk voelt het niet als een gewone plaats waar we altijd zijn. Het is ook anders ingericht met tenten en vlaggetjes en zo. Dus je hebt wel een kampgevoel. Dit bos is best klein en we weten hier ook al alles van. En anders hebben we echt een heel groot bos. Kunnen we ook hout gaan zoeken voor het kampvuur de laatste dag. Het heeft zo zijn voor- en nadelen in je eigen dorp kamperen. Er is minder heimwee bij veel mensen, omdat ze dichtbij wonen. Sommige mensen kunnen hun huis al gewoon zien als ze naar daar kijken. Het enige nadeel is als we bijvoorbeeld trektocht gaan doen of zo en mijn ouders komen daar zo, hey Matthias. Dan zit je hier met heel de groep en dan komt je mama ineens langs. Ja, dat is niet echt geweldig fijn. Maar het enige wat echt telt op kamp is plezier maken. Wie zou als eerst heel Netflix uitkijken? 3, 2, 1. Dit voetenbedje is zelf gemaakt. We hebben dat ook geshort gisteren. En dat is alleen voor de meisjes, dus de jongens mogen daar niet in. Het is nog altijd kei fijn. We doen altijd toffe spelletjes. En ja, de sfeer zit erin. Hè. Hey daar, leuk dat je hebt gekeken. En vergeet zeker de video niet te liken. Wil je nog meer Karrewiet? Abonneer je dan snel op ons kanaal en check deze video's.